Nou, we komen nog net van een stuk weiland af, wat deels is gemaaid en deels niet is gemaaid. Ja. En dan zag je dat het gras best wel heel erg hoog was. Ja, als je dat laat staan tot volgend jaar, dan snap je dat eigenlijk de voorjaarsbloeiers, die komen door die mat gras komen ze niet meer heen. Oké. En die koeien die helpen ons dan vervolgens om weer ruimte te maken voor alle bloemetjes, dat die in het voorjaar hier weer gewoon ook de ruimte hebben om te bloeien en niet verstikken onder het gras. Jullie hebben deze koeien, maar ook andere runderen, hè? Ja, dit zijn koeien van een boer, maar we hebben ook eigen vee. Die hebben we eigenlijk alleen maar als graasmachines, grasmaaiers. Ja. Dan hoeven we zelf niet zo hard te werken of met een trekker of met een zeis. Dan zie je toch wel weer een ander beeld in het weiland dan wat je hier ziet. Dus zo ziet jouw tuin er een beetje uit, als ik het zo goed begrijp. Dit lijkt op plekjes al een beetje op mijn tuin. Ja? Alleen ik maai het zelf en ik heb er geen vee in zitten, maar hier lopen Galloway koeien. Ja, maar dit is wat jullie graag zien. Ja, je ziet als je hier rondkijkt, dan zie je gewoon de variatie erin. Je ziet hier waar we nou staan een beetje tussen lange spul. Ja. Daarachter is alweer een kot gegraasd plekje. En dat is echt op zo'n detailniveau, dat krijg je met geen maaimachine voor elkaar. En die koeien die lopen hier echt het hele jaar en dan pakken ze weer een plukje hier en dan vinden ze dat weer lekker. Ja, dit zijn ze dus, hè? De hardst werkende medewerkers, begrijp ik. Ja, die werken tenminste dag en nacht. Ja. Dus wij stoppen er gewoon een uur of 5 mee. Af en toe weekenddienst. Maar zij grazen de hele tijd door en zorgen ervoor dat dit open blijft. De Galloway koeien die zijn best wel robuust. Dus die kunnen hier zomer en winter lopen. Gelukkig komen ze tegen, want ze hadden echt overal kunnen zitten. Ja. Hier hebben we dan de Galloway koeien staan. We hebben hier ook wel eens paarden in gehad. En die grazen allemaal weer op een net wat andere manier. Dus we moeten eigenlijk een beetje kijken van wat voor terrein hebben we. En welke grazers willen we erin hebben, maar welke kunnen we er ook in hebben. Want je kunt niet overal alles zomaar inzetten. Wat je hier ziet, gewoon onder invloed van de begrazing, is dat je ruimte hebt voor hier een klein streepzaad waar nodig in bloei staat. Dus als er insecten rondvliegen, hebben ze hier tenminste wat te vreten. Die dieren die kunnen natuurlijk alleen maar overleven als ze tot in deze periode gewoon de bloemetjes hebben. Dus als je alles wegmaait, ja, dan heb je dat niet meer, is er niks meer te vreten. Als je gefaseerd maait, heb je dat wel. En als je de koeien laat grazen, die doen dat zo gefaseerd, dat je dat echt op al die plekjes allemaal verschillend hebt. Je ziet dat je hier een hele mooie overgang hebt, die je met machines eigenlijk niet kunt krijgen. Ja. Dus met de zeis lukt misschien nog wel, maar je krijgt het niet voor elkaar om van zo'n kot gras naar iets langer te gaan, nog weer langer en dan daar echt waar je de hogere planten hebt staan en waar ook echt plek is voor vogeltjes of muizen nog om in te gaan zitten. Die ontzettende variatie op dat kot op een hele kleine oppervlakte, die krijg je eigenlijk alleen maar voor elkaar door begrazing. Ja. Even resumerend, wanneer een maaimachine? Als het snel moet en over een grotere oppervlakte, dan pak je een maaimachine. Wanneer begrazing door paarden, koeien, schapen en geiten? Als de trein eraan toe is, dan kun je op een gegeven moment overstappen op begrazing met die dieren om die variatie te krijgen die je zo graag wilt. Ja, en wanneer met de zeis? Ja, als het echt heel kleinschalig moet gebeuren. Je hebt echt zeldzame plantjes of je hebt een plek waar je helemaal niet met machines bij kunt. Dan is werken in handkracht met de zeis een hele mooie oplossing om dat toch te kunnen maaien. En die plekken open te kunnen maaien voor die plantjes en die beestjes die je graag wilt hebben.